Als het longen leeg is en de loft heeg. Als de wien alle romte krijgt om frisse lucht om te vieren, dan kan er wat nijs waaksen. Nije inspiratie voor een nij verhaal. Waar binnen die mensen die het mooi denken en mooi schreeuwen om dat verhaal? Het vlakke longen beklimmen, de kop boven het meerveld, voorop gaan en richting ziet je in dit schiemergebied. Deze aflevering gaat over is verhouding tot het longenskip en de natuur om ons heen. Het lijkt er sterk op dat er wat goed mis mee is. Dat we wat kwijtrekken binnen. En van de natuur, maar ik wij zelf, de dupe worden binnen. Boeren zijn altijd sterk verbonden met het longenskip en de natuur. Omdat ze ermee werken en van een heel groot pad afhankelijk voor winnen. Daarmee kregen ze ook een soort inzicht in hoe complex alles met alles geerhinget in die natuur. En die kennis die van huid op zoon, van generatie op generatie. De vraag wat er misgaan is, bij toch de meest vervreemdje koer van de natuur, brengt ons bij Erik Brinkman. Naast filosoof is hij rentmeester van een 200 hectare grote boetenpleats die draait op een eeuwenoud bevloeiingssysteem. Waterbeheer zat ze dat in de middeleeuwen ook kon. Die boeren hadden het wel degelijk in de gaten in het verleden. Als het om een Albert van de Ploeglijn hier, wie er boer worden. Maar hij kon goed leren en dan ging hij naar Wageningen, naar de Landbouwuniversiteit. Daar leerde hij over de zegeningen van kunstmest, schaalvergrutting en intensivering. Maar zo stiltje zo is hem duidelijk geworden dat het verhaal van die zegeningen maar een pad van de weerhiet wie. Zo, hier zit het bordje. En op het beeld in de Westhoek begint Douwe Gerlof Heringa al heel in lijn met de laatste trends een restaurant met streekproducten en natuurkuiertochten op het menu. Dus je moet vol meer hamburger. Wat deze traaien mensen verbindt is dat ze alle traaien het gevoel hebben dat we wat kwijtrekken binnen. Maar ook dat juist in dat gemis de nije en hoopvolle kansen liggen voor het platteland. Dit is een manier van weidebeheer zoals men dat in de middeleeuwen deed. Eigenlijk de oudste verwijzing in Nederland is 1334. Maar ja, als het dan benoemd wordt is het ouder dan toen. En dit was een natuurlijke manier om te bemesten. Maar ook in de winter om de vorst uit de grond te houden. Zodat de grasgroei eerder in het voorjaar op kon komen. Want het bemesten, dat zijn de mineralen. Kalk en mineralen. Ja. Dus je zou kunnen zeggen, dit zijn de haarvaten van het systeem. Dus je kunt het water wat je kan vasthouden in het voorjaar, begin naar de zomer toe, kun je heel fijn verspreiden over het hele gebied. En dat geeft natuurlijk niet alleen een impuls aan het landschap, maar het is ook een manier om heel gericht water op te slaan. De resultaten die wij hebben, die zijn echt verwonderlijk. Ja. Die boeren hadden het wel degelijk in de gaten in het verleden. Dit is weer typisch zo'n voorbeeld van alles met elkaar verbinden. Alles met elkaar verbinden. En het water is dus dat verbindende element. Ja. We leven zo in onze westerse samenleving, in de Europese samenleving, 95% van ons leven in binnenruimtes. We brengen 95% van ons leven in binnenruimtes door. Nou hebben we in Nederland een hele rare situatie. Want wij leven maar op 15% van het oppervlak. Gebouwen, wegen en noem maar op. 15% van het oppervlak. We hebben wel wat uitloop. We hebben 10% natuur en we hebben nog wat
duinen en wat water. Dus nog eens een keer 15%. Dus 2/3 van Nederland mag de Nederlander niet in, alleen de boer die het bebouwt. 2 miljoen hectare. Nou, dus je kunt je nagaan dat ons beeld van die natuur natuurlijk wel een heel eng, in de letterlijke zin van het woord, smal, beperkt deel is. Alles wat wij bedenken over de natuur, bedenken wij in binnenruimtes. En we brengen maar een heel klein deel buiten door en het grootste deel van Nederland mogen we niet in. Nou, dat is natuurlijk wel een hele rare verhouding. Dus met andere woorden, er is nog heel wat te herstellen aan die relatie met dat buitengebied. Dus willen wij echt uitspraken doen over die natuur. Heel veel mensen zien niet dat de bossen op dit moment groot beginnen in te storten. Die zien niet wat er buiten gebeurt. Het gaat heel rap op het moment. En we zullen echt alle inspanningen moeten doen. En dat betekent ook dat we eens heel kritisch moeten nadenken over die 2 miljoen hectare. Waar alleen maar eiwit wordt geproduceerd voor producten waar de wereld niet op zit te wachten. Dat wordt wel zo gesuggereerd. Maar we kunnen veel slimmere dingen doen met die landbouwgronden. Met behoud van de werkgelegenheid voor de boeren. Want we kunnen het zo doen dat we de uitstoot van de broeikasgassen vele malen echt kunnen terugdringen en veel meer CO2 kunnen opslaan als we het slim met elkaar organiseren. En eigenlijk zijn landgoederen een voorbeeld van een integratie van functies van bos en landbouw, wonen, recreatie, waterbeheer, natuurontwikkeling, natuurversterking. En dat kunnen we eigenlijk op grote schaal gaan doen. En de boeren zijn daarin een essentiële factor. Want wie gaat dat anders doen? Niet die stadsmensen. Want die hebben dat nooit geleerd en die hebben dat doorzettingsvermogen niet. Maar er moet dan wel een slag worden gemaakt. En de slag is echt omdenken. De bodem is levend, is een organisme, is niet een substraat waar je zomaar dingen op kan verbouwen en weer afoogsten voor de hoogste prijs. Er kan veel meer en veel slimmer. En het beeld wat je hier nou ziet, zo'n bosbeeld met ook landbouwpercelen, dat zou wel eens het toekomstige beeld kunnen zijn van Nederland. Op veel grotere schaal. Een goeie. De BM die even week moesten de lezen als je wel. Hij groeide op een boerderij in Ije, een dorp boven Dokkum. Woe graag boer worden, maar het lot bepaalde oors en zette zijn jongere broer op de familieplaats. Albert was leraar, bestuurder en hobbyboer. Maar ik een man met een missie. Ja, dat veehouden, dat lietsveehouden zit er ik altijd al in. Dus hij hier de kei wel, maar je wie ik zelf baas hoor. En dat wie ik wel belangrijk. Ik koek zelf besturen. Je zusjes hij nog even met hinder. Paken is je kamer Beppe in 1929. En vanaf dat moment ik ben er van de ploeg in je kamer. En dat gaat door in 2000. Want mijn broer is in 2000 naar Canada verhuisd. Ja. Nou, we hebben hier in deze omkritten de Tongblier hongen. En dat begon in Aaien hier op met huizen. Binnen een straal van 3 kilometer dus. En mijn broer zijn kei moest lekker rommen worden. En alles wat daar achter wij kwam, had hij eigenlijk hem met de willen in het boertje wel wat ontnaam. En ja, dat was hij hier, had hij daarmee om pankoeken, maar toen we er toch naar Canada verhuizen. Ja. Tongblier had een heel soort stikken maken. En vooral de riegeljouwen die er achterom kwamen is. En in die tijd, ik daarvoor nog winter ik een heel soort hobbymeisjes die hin wat schepen en geiten voor de hobby. Aardigheid. Maar ja, toen moest registreren, moest alles centraal regelen worden. En als er net die dikke boert is en een heel soort mensen ben doen op een gegeven moment de aardigheid om dat lidsvee kwijtrekken. En ja, ik denk dat ik een trailwest had in de richting van grutskaligheid en nog verder intensivering. Ja. Ik maak het op zorgen over het boerenloon van nou. Zeg dat loonskip en natuur hield niet meer in de kniepen kwamen. Dat grote boeren het gaspedaal intrapen en liet ze boeren ermee ophouden omdat ze de groeiende list om beperkende regels net meer nooit komen konden.
Willen boeren een rol spelen als het gaat om herstel van die oude boerennatuur, vreeg het dat om een andere manier van denken. En ja, ik een andere wijze van bordje. Ik geef het eruit. Toen ik groot werd binnen 60 of 70 jaren, en toen waren we al aardig in de wetenschap, de voorlichting, de landbouwvoorlichting. Dus ik zie het echt heel bot in die omslag van die ontmenging, van lieds naar grut, opschalen, de ruilverkavelingen mooi maken. Dus het wie echt het wie on the go. En dan wie ik echt wel een beetje van, ja jongens, je moet wel vooruitborken, want stilstaan is achteruitgang. En dan moet elke keer weer wat meer. Huppakee. Zo. Doe ik op een landbouwschool les, joh, dat weer op een gegeven moment dat een mooie green stuk veld hier is. En nu nemen ze dat groene woestijn. We zeggen, maar ze even zien, zo doet het dat. Het gal wat roer. Maar dan weer je daar ik rutskop. Het is dus ook altijd leerd van elk hoekje moet benut worden. We spaken zei ik altijd de meeste longen leidt om het longen heen. Dat ik bedoel, de haast dan een hele hap te pakken. Alles moet benut worden. En ik denk ik van, aan de andere kant, de natuur kan ik een soort van die doen. Dus dan moest ik even een hoekje weer om. Vroeger leerden ze dat in de Bijbel. Als zij juist ik dan, leerden ze dingen lezen. Net alles hoe te draaien. Dan moest ik wat lezen laten. En dat moeten we misschien wel een beetje leren. Ik denk dat natuur goed is, maar in uw cultuurlandschap, en als je ook even uw boerenland, moet de natuur wel beheren. Als je nou naar de corona, en de corona is in wezen, ja, dat komt door ons heen. Vroeger heb ik wel de Spaanse griep gehad. Maar wij zeggen nou, met uw techniek die we hebben, dat we zo vol mogelijk mensen dat achter hen helpen kunnen. En dat is goed, die hebben ook niks verzezen, maar we leveren u zelf net uit onder de natuur. En ik denk van dat we zelf ook net ondwaan willen om weer helemaal naar de natuur weer om. Daar hebben we maar feest te volgen. Maar we kunnen er wel oors mee omgaan. Ja, we kunnen leren van collega's die dat al heel goed doen, heel goed in de vingers hebben. En ik denk dat we daar kunnen schemmen moeten. Nou, ik ben dan ook voorzitter van Living Lab Friesland. En daar doen we dat eigenlijk. We bezieken echt mooi dat Living Lab. Ik meestal mijn cursussen, bijeenkomsten om zien te laten van hoe het kan. En daar heb ik een hele mooie poster ontwikkeld. En het staat, roeg is het naaien mooi. Hinterog iets langer staan te laten. Ek oerhoekjes, ek op boerengroen. Ja, dan daar leeft het zo vol. En dat moeten we wel leren. Als ik gewoon een hammer, dan maak ik het zelf wel. Zo ging ik ze vangen, juist. Ja? Ik vind alles wat vleend ik uit wel mooi. Vroeger als jonkje boek ik graag vleenen, maar ja. En dat zie je er net in. Altijd wel belangstelling en ik wel bewondering voor voels. Een mooi spel, hè? Ja. Zullen we de natuur heel iets meer naar je honger zetten en dat levert dus ook voordeel op. Maar we zullen ook duidelijk de nadelen daarvan. Hè? Dat het groen eermer wordt, dat de insecten voortgaan en weet ik wat al. Dus daarom is het tegenwichtig om te zien van ja, hoe kunnen we dat waarin dus hele bedrijfsvoering als boer erin zetten. En ja, wij leveren dat voordelen op. Hè? Maar dat kan, als het goed op groen past, past de groen goed op die. Maar aan de andere kant, ja, als gas langer staan ligt voor de grijdenvogels, of omdat het bloeien wordt voor de insecten, dan is het product minder waard. En dan kun je net in ieder geval van het melkvee broeken. Je mooi vlees vergeet dat prima, maar net overal voor. Belangrijk is dat we als Friesland zeggen van ja, wat vinden wij hier wichtig? Hoeveel agrarisch loon willen we houden? Hoe moet dat beeld wijzen? Hoe willen we ons mensen als het ware daarin een klebje letten? En dan is mijn visie daarin wel van, wij moeten nou op een gegeven moment nog een stukje stabiliteit. Net teruggroeien wel in alles, nou we dan rechts het gewoon kwijt. En als we dat machinaal belangrijk vinden, maar we daar wat voor oer hebben. Dat is soms een stapje te back in wat wij denken aan, uw welvaart, misschien een inkomen, maar ik denk in de vakanties die we nemen. Dat we via voortvleren wat van, jongens, nee, zorg je, dat is meer geniet van wat je hier hebt, want dat is hier schitterend. Alleen het mooie bos zien. En alleen als je dat doet, dat we machinaal meer van dat ik zorgen en daarvan genieten, daar ik wat voor oer heb, dan kunnen we het behouden, kunnen we het bewaren. En oors dan denk ik van, dan glidt het u als zo'n door de vingers. Kom maar in, kom. En dan zei je wordt 24 jaar van, schande, het hier zijn net matten.
Maar we weten het nou. Alleen dat vreegt wel moed, maar dat vreegt ook inlevering van ons alle jaar. We krijgen nu €100 voor een raam. En dat wie 30 keer in 200 goenen. Dus ja, steeds maar eens even. Hetzelfde met de melkprijs. Toen was het nog meer, nog efficiënter. En dat verstoren we weer om. Dus het skip is niks meer waard als 30, 40 keer in. Als boeren oors moeten, meer met het landschap moeten, oors met de groen omgaan, ja, denk ik van dat kan wel, maar dan moet je wat veroorzaken. Landschap en natuur, boeren kunnen leveren, maar net voor niks. Dan waar het altijd verliepen. Ja, dus kun je hem even steken? Het is heel slecht berik hier. Shit, hé. In de Westhoek, een gehucht aan het eind of begin van de oude Beldiek, het is me correct hoe je het besjuggen, bouwt ondernemer Douwe Gerlof Heringa aan een dream. Een restaurant in een leeg landschap, met streekgeruchten als specialiteit en natuurbeleving als extra. De ondernemer in hem denkt dat de vraag naar streek-eigenheid, romantiek en het weer in verbinding komen volgen met de natuur om ons heen, zijn onderneming een reden van bestaan kunnen zal. We staan wel. Ja, hoi, Stuart. Ja, Sa. Elke appel heeft nog een verhaal, hè? Maar als je hem deze dan eventueel kiezen, ja, daar zit dan wel het meeste beeld zien, zeg maar. Hè? Dus Echt hyperlokaal. onbespoten. Ik leeuw heel bot in de toekomst dat dit soort toerisme en dit soort plakken steeds belangrijker worden voor een doelgroep die het zegt van we komen hier graag uit daar en wij smitten de beurs leeg. Dus van de week werd ik een huisje verkocht voor €42.000 boppen de vraagprijs op de oude Beldiek. Dat is ongelooflijk. Dus kortom, je gebeurt wat. Er hing het echt iets in de loft. En wat het is, nou misschien wel dat mensen zeggen van we vervluchten de urbanisatie. Mijn borvrouw hier op de hoeken, zij is finologe en werkt in Haarlem. En die houdt les in wijnkunde of zo op de hotelschool in Amsterdam. Die zou echt Douwe Gerlof, ik ontvlucht de urbanisatie. Ik kom hier voor de rust. Het is hier heel bijzonder. Het is, er zijn bepaalde plakken op de rood. Ik neem wel eens Nebraska in Amerika. Daar is het ontzettend leeg. Sa uitster. Dat er niks meer groeit omdat het winter is. De ikkers die het helemaal opballen liggen. En ik denk van, goh, wat vind ik hier? Juist dat is, denk ik, juist heel wat nodig voor de drokker wordende wereld, globalisatie. Dat je dus volledige leegte vindt. Om dan te zien van wat komt erop, wat groeit er. En wat is mijn interactie met die plak. Nou, daar zie ik een heel soort vergelijken met de Westhoek. Het was vanzelfsprekend dat het een geheel was. En nu is het vanzelfsprekend dat we dingen opknippen. Dat doen we met ons eigen lichaam ook. Je hebt een hartspecialist en je hebt een uroloog. En je hebt iedereen heeft zijn specialisme, die weet wel iets natuurlijk over het andere. Maar daar zijn we toch zo op getraind, Exact. van kind af aan op school, om dingen eigenlijk te compartimenteren, om ze te kunnen begrijpen. Ja, we moeten begrijpen, leren begrijpen, dat type begrijpen ons in de huidige situatie niet meer verder brengt. Het heeft ons heel veel gebracht. Het heeft ons machines gebracht. Het heeft ons comfort gebracht. Even los van wat het aan de andere kant van de wereld tot gevolg heeft gehad en de rest van de wereld. Maar laten we even, het heeft ons ook vrijheid gebracht. Maar we zitten nu aan het eind daarvan. Nu zien we pas wat het met de rest van de wereld heeft gedaan. Met de rest van de mensheid, maar ook met de rest van de wereld, met de natuur heeft gedaan. Dus we zullen nu op een andere manier moeten gaan denken. Het heeft ons veel gebracht, maar we moeten nu een volgende stap zetten. En die stap die komt niet uit de techniek voort. Want de verleiding is groot om een probleem dat door techniek is veroorzaakt ook weer technisch op te lossen. Het gaat om een andere manier van denken.
waarbij je de techniek niet leidend laat zijn, maar ondersteunend laat zijn. Dat de techniek echt, laten we zeggen, de natuur, functies, de biodiversiteit helpt ondersteunen, helpt repareren. En het is daarmee geen leidend principe meer. Het andere denken wat dan noodzakelijk is, begint bij het begrijpen dat de manier waarop we tot nu toe hebben gedacht en de wereld hebben begrepen, maar een heel klein deel van de omvangrijke, veel omvangrijke werkelijkheid is. We hebben het te veel verengd, waardoor er dus allemaal zijeffecten ontstaan die tot natuurvernietiging hebben geleid. Eigenlijk leven we nog in de romantiek. Want eigenlijk dit plaatje laat ik misschien helemaal niet voor niks zien. Maar vanuit mijn behoefte om toch een romantisch beeld. Eik en een beuk en water en een oud systeem. Ja. Er zit eigenlijk een romantische behoefte in om naar het verleden terug te kijken. En die verbinding te hebben. En juist naarmate de techniek toenam, werd de behoefte aan, laten we zeggen, dit soort beelden groter. Oerbossen, die hebben we niet, maar dan gaan we een oerbos maken. Dan trekken we een paar bomen om, want als je een verticaal in het beeld omtrekt, dan krijg je eigenlijk al een minder bos, een regulier bosbeeld. Dus dan komt het al natuurlijk over. En een beek ga je weer laten meanderen. En dan zijn we eigenlijk ook weer gerustgesteld. Maar tegelijkertijd is daarmee natuurlijk de natuur niet hersteld. We hebben window-dressing. Is window-dressing. Hebben we hersteld naar een ideaalbeeld wat we hebben. Maar daarmee is het nog lang niet hersteld. En er is veel meer nodig. Eigenlijk zou je kunnen zeggen, natuurvolken die nog een hele speciale band hadden met het landschap. Bijvoorbeeld in ons geval de Kelten. We zeggen vaak de Germanen, maar we hebben hier een soort een mengcultuur gehad. Die Kelten die hadden hun heiligdom in het platte vlak liggen. Een boom, een bron kon een heiligdom zijn, een bepaalde steen, afhankelijk van het landschap natuurlijk. Dus daar werden als het ware ook de rituelen gepleegd. Die rituelen waren verbonden met boven, met de hemel. Want de goden die moesten zich als het ware thuis voelen in die wereld. Dus je ging die wereld eigenlijk naar het kosmische plan vormgeven. En die heiligheid die zat in het horizontale vlak. Met het christendom krijg je iets totaal anders. De horizontaliteit kreeg een verticale vorm. De kerk is daar, het kerkgebouw, de kerktoren is daar het ultieme voorbeeld van. De heiligheid werd binnen 4 muren gebracht. Mocht niet meer buiten beoefend worden, maar binnen, in de binnenruimte. En het wees naar boven, maar dat daarboven, dat was de andere wereld. Eigenlijk een wereld waar men uiteindelijk naartoe ging of moest. En dan wel in een goede geestelijke conditie, om het zo maar. Dat was die punt naar boven. De mystiek, de heiligheid werd uit de natuur gehaald. Uit de natuur gehaald. En daarmee is eigenlijk die breuk tot stand gekomen. Die doorwerkt tot op de dag van vandaag. Ik denk meteen aan de term rentmeesterschap, waarmee door de kerk de mens eigenlijk een soort van bedrijfsleider van de natuur werd. Ja, het is door God gegeven. Je dient dat ook met respect enzovoort te bejegenen. Maar het was wel iets wat geëxploiteerd kon worden. En bij die Kelten waren er delen die waren heilig, dat liet je met rust. Dat was aan de godheid of aan het natuurwezen wat daar huisde. Ik bedoel, dat waren plekken die kregen rust en die werden met rust gelaten. En eigenlijk vanaf het moment dat je het krijgt om het te exploiteren, om het te gebruiken, om je producten ervan te halen, dan houdt die heiligheid op en dan mag je eigenlijk alles in cultuur gaan brengen. Waar gaan we naartoe? We gaan daar naartoe. Oké. En dan zul je zeggen, ja, maar het is een enorm ingewikkelde problematiek. Ja, dat is het wel, maar eigenlijk is de oplossing eenvoudig. Want die 2 miljoen hectare waar we het net over hadden, die 67,5% van Nederland, die levert maar een paar procent van ons bruto nationaal product op. Heineken heeft bijna een even grote omzet als de hele grondgebonden landbouw. Met andere woorden, als het om die paar miljard gaat om 15% minder te produceren, nou, dan is dat makkelijk te financieren
als daar nog eens tegenover staat dat je dus minder broeikasgassen uitstoot. Het is eigenlijk heel simpel, maar je moet omdenken. Je moet buiten die techniek om gaan denken. En weer met het landschap mee gaan denken, met die functies en de mogelijkheden die het landschap zelf biedt. En waar het landschap naar dorst. Bel eens me eventjes of een appje sturen? Ja, prima. Of stuur me een appje. In de wintertijd is het best om 11 of 8 uur beginnen kunnen. Ja. Of misschien 8 uur verzamelen, Jelvenjon die kant op en dan van Jelvenjon tot een uur of 10 en dat beleven. Ja. Ik denk dat de Waardkust, met name nog net heel bot, echt ontdekt is als plek waar heel veel essentie zit. En dat zit net alleen nog in eten, maar dat zit bijvoorbeeld in longenskip en in materiaalgebruik en in uitzichten, in frisse lucht. Misschien hebben we wat te volle maar de kop in de wolken hangen en ben wij ontzettend dwalen om er down to earth eruit te zien. En dat hing het misschien al een periode in de lucht, maar met dwarsemus en circulariteit en alle zaken die met dwarsemus en greenery te maken hebben. Maar zo'n coronacrisis had er een aardige versnelling in leverd. Het is heerlijk. Dit is fantastisch dat dit kind. Het restaurant van Heringa hier nou iepen via zijn matten, maar is door corona nog dicht. Het is dreigvarm, maar de behoefte aan meer verbinding, streek-eigen eten en activiteiten boetendoor zal net voortgaan, denkt er. Want er hing het alle je naaiigheid in de lucht. Ja, zakelijk zien is het lastig. Dat je al die investeringen die je dingen hebt, dan net waarom verzinnen kunnen. Dat is heel lastig. Maar aan de andere kant, er komt een betere tijd. En die tijd zal misschien kwart of lang duren om weer op te wachten zien. Maar die tijd komt er wel. En dat is het moment om dan in volle overgave dit succes te runnen. Vorige keer zullen we het hebben over de kwaliteit van ons eten en wat dat te krijgen heeft met de manier waarop we dat eten verbouwen. De landbouw. Produceren we eigenlijk wel goed eten? Hebben we wel echt goed eten en is het ook wel goed voor de omgeving? Is het ook gezond?